Zo'n hele vroege morgen allemaal. Het is 6:15. Ik ga vandaag naar Hamburg toe. Ik moet zo vroeg opstaan omdat ik 8 uur entree heb bij Miniatuur Wonderland. Ik heb alvast een koffie ontbijt gescoord. De bus gaat om 6:30, dus ik ga die kant op. Station Hamburg-Harburg. Hier moet ik even overstappen op de regionaalbaan. De S-baan rijdt niet, dus daarom de regionaalbaan. Nou, aangekomen bij het station waar ik moet zijn. Dus nu gaan we lopen naar Miniatuur Wonderland. Nou, hier is het. Ik ben iets op tijd. We moeten nog even wachten tot 8 uur. Hallo. Nicht angedacht, Nou, opeens in zoveel tijd wordt het ook donker. Dat is leuk om te zien, want je ziet ook andere dingen en ze hebben heel veel lampjes. Dit is een schotel. Het wordt gewoon echt donker hier, hè? En toen werd het weer licht. Mooi gemaakt allemaal, hè? Heel veel interactief. Nou, dit knopje dat hier. We gaan naar de windmolen draaien. Hier Las Vegas.
Gemerkt, abbrechen. Das ist schon wieder ein Film, den wir dann kennen mit dem Raumschiff. Da hat so eine Bären mitgefahren. Zo, hartstikke tof om te zien. Mocht je in Hamburg zijn, is echt de moeite waard. Ik ben er ruim 3 uur binnen geweest, dus voor je alles gezien hebt, je kijkt je ogen uit. Dus, toptip. Wissen Sie, wie hoch der geht? 76 Meter. 76. Ja, 70. Irgendwie sowas. Aber gleich sehen. Er zählt da oben mit. 64. Hoffentlich bleibt er nicht stehen. Nein. Ach, da steht sie auch. Ja, da steht es. 73, 74. 75. Genau, 76, Ja, This is very high. Was? Die Treppe ist zu. Noch ein bisschen höher. Nou, we staan op de Sint-Nicolaas-toren. Sint-Nicolai. De lift even naar 77 meter. Best wel een apart gevoel als je in de lift staat, helemaal glazen lift. Dus weer een overzicht over Hamburg. Daar waren we net, miniatuur Wonderland. Ja, als je hoogtevrees hebt moet je dit niet doen, want het is best wel een gek gevoel als je in die glazen lift naar boven gaat. Dus, helemaal naar boven toe. Nou ja, het is wat helemaal.
Goed, dan gaan we nog het museum kijken. En dan gaan we voor de rest kijken of Hamburg nog te bieden heeft. Even met een veerbootje mee, zit dan bij de dagkaart van Hamburg inbegrepen. Dus we gaan even kijken waar we even naar de overkant van de Elbe. Docklands, Fischereihafen. Übergang zur Buslinie 111. Change here for Containerschepen hier binnenvaren. Kijk even een biertje doen op het terras. Nou, ik loop hier in de Elbe tunnel. Galmt hier een beetje, dus ik hoop dat jullie mij kunnen verstaan. Het is een 600 meter lange tunnel onder de Elbe door. En, er is een flinke trap af. Of met een lift, kan ook. Ik wil met de fiets erheen. Wel leuke aandachtstrekker in Hamburg. En dan kan je hier weer met de lift boven toe. Boven de trap. Nu was het de lift pakken. Nou, we zijn dan gaan we bij het uitkijkpunt kijken. De lift gaat trouwens puur beter dan met de trap. Dus Hamburg aan de Dit is Hamburg aan de overkant van Elbe. Dat was het dagje Hamburg. Miniatuurwonderland is echt leuk om te zien. Mocht je naar Hamburg zijn, ga erheen, want je kijkt je ogen uit. In de volgende video ga ik verder rijden richting Denemarken. Bedankt voor het kijken. Like de video, subscribe en druk op het belletje. Dan mis je geen video meer. Tot de volgende keer.